Brensley, onlangs maakte je eerste Eredivisie goal uit bij PSV. Dat moet een bijzondere ervaring zijn, scoren in het Philipsstadion. Ja, het was een hele belangrijke goal voor me, want het was ook mijn eerste en ik was erna op zoek. Maar mooi dat hij is gekomen. Ja, dan is het de 3-1. Het werd daarna nog even spannend. Normaal gesproken was dit gewoon een doelpunt voor de eer. Maar ja, er scoren niet heel veel spelers bij PSV uit. Nee, ja, dat klopt. En het is mooi dat ik een goal heb kunnen maken. Ja. En waarom was die eerste goal zo belangrijk voor jou? Omdat ik altijd struggle met mijn eerste goal maken. En dan meestal na mijn eerste gaat het lopen. Hoe komt dat, dat je daarmee struggelt? Ja, ik heb geen idee. Maar we mogen er dan wat dat betreft nog meer verwachten vanaf nu. Ja, zeker. Ik ga zo mijn best doen en ik hoop dat het gaat komen. Ja, en dan is het morgen denk ik wel een bijzondere wedstrijd voor jou tegen je oude club. Ja, het is sowieso mooi om tegen je oude club te spelen. En Toen kijk jij terug op je tijd bij Utrecht? Het was een leerzame tijd. Ook een goede tijd gehad. Dat vooral, ja. Ja, want je speelde eigenlijk vanaf de pupillen bij Excelsior. Toen sloot je aan bij de selectie. Op dat moment koos je ervoor om naar Utrecht te gaan. Wat was de reden van dat vertrek? Ja, ik had als jongen nog speelminuten nodig. En Utrecht bood me ook een contract aan, wat ik hier niet of later misschien zou krijgen. En vooral dat, ja, speelminuten. En wat heb je vooral geleerd in die periode bij Utrecht? Ik heb vooral mentaal gebied veel geleerd. Dat het niet alleen maar draait om voetballen. Ja, vooral dat, ja. Uiteindelijk kies je er dan voor om terug te komen naar Excelsior. En dan neem ik aan dat je minuten wil maken in de Eredivisie. Ja, precies. En vooral minuten kwam ik terug. En dicht bij huis ook. Ik ken het plaatje. Het plaatje klopte gewoon. Ja, vooral dat, ja. Is Excelsior veranderd in de jaren dat je weg was? Ja, er spelen nu veel jongere gasten. Een paar kende ik al. Maar kleedkamers zijn ook veranderd. Maar verder is alles wel hetzelfde. En het was denk ik wel een lekker moment om in te stromen zo in die Eredivisie. Ja, het was zeker mooi. Hoe kijk je tot nu toe naar het seizoen? Wisselvallig. Ik moet mijn stempel nog drukken, vind ik. Mee laten zien. Maar ik denk dat wel gaat komen met de tijd. En ja, hoe ga je ervoor zorgen dat je mee je stempel kan drukken? Dus is die goal daar belangrijk in? Ja, heel belangrijk. En nu is het gewoon vol gas geven. En vooral, ja, niet te veel druk, niet te veel bezig zijn met willen scoren. Want het gaat vanzelf wel komen. En dat, ja. Ja, moet je dan meer voetballen zonder die druk? Dat is makkelijk gezegd, maar dat je die bij jezelf weghaalt. Nee, je moet gewoon wel een beetje druk op jezelf zetten. Gretig willen zijn, maar ook gewoon overzicht blijven behouden. En dan komt het vanzelf. Ja, jij zegt van die goal is voor mij belangrijk, die eerste goal om te maken, om door te kunnen. Het lijkt of Excelsior nu ook dat nodig heeft gehad met die overwinning tegen Heerenveen. Het was best wel lang geleden. Het is misschien het begin van een mooie flow. Ja, precies. Ik denk dat de belangrijkste wedstrijd was. En daar hebben we 3 punten gepakt. Maar ik denk dat deze ook belangrijk is om van de degradatiestreep weg te gaan. En clubs achter ons te laten. Ja, maar hoe kijk jij naar Utrecht? Die staan best wel laag op dit moment op de ranglijst. Dat is niet de positie waar je een club als Utrecht verwacht. Ja, ze begonnen slecht, maar ik denk dat ze nu steeds beter erin komen. Ja, dat, ja. Met een verrassend punt tegen PSV vorige week. Ja, klopt. Zeker. Wat is de kracht van dit Utrecht? Of het gevaar van dit Utrecht? Overal willen gaan, strijden, nooit opgeven. Ja, vooral dat, ja. En is dat een verschil of ze dan thuis of uitspelen? Ja, dat is wel een verschil. Thuis staat het publiek ook erachter. Het is heel fanatiek publiek. En wat verwacht je van de wedstrijd morgen? Ik denk een heel spannende wedstrijd. Van beide kanten. Veel strijdlust. Maar vooral dat, ja. En wanneer gaat die goal van jou vallen morgen? Ja, ik zet er niet te veel druk op, maar ik ga wel gewoon mijn best doen.